terug bij de oude camperwereld. Vandaag nog een review over onze Garmin navigatiesysteem. Dat is de Camper 890 MT-D. En ik wil iets vertellen over wat we van deze navigatie vinden, hoe we het ervaren hebben en wat specificaties van het ding. Nou, deze Garmin heeft een touchscreen. En kan verbonden worden door middel van een app wat je dan op je smartphone installeert. Nou, daar maak je dan contact samen mee en dan ben je in de mogelijkheid om via de navigatiesysteem verkeersinformatie live te krijgen. Je kan campings zoeken op de navigatie. Dus er is heel veel mogelijk en ook je telefoon kan je bijvoorbeeld op aansluiten zodat je kan de handsfree kan bellen. Nou, iets over de Garmin. Het is een prachtig mooi scherm. Het is 8 inch. Dus het is een flink formaat. Heel duidelijk ook zichtbaar. Ook op wat grotere afstand. Want we hebben natuurlijk vrij grote ruimte in de camper vooraan. Dus hij is ook een beetje van ons afgeïnstalleerd. Nou, er zit een geheugenkaart in en en hij kan ongeveer zo'n beetje 2 uur standalone draaien. Dus dat is het enige kleine nadeeltje er wel weer van. Is de korte tijd dat je hem alleen kan laten draaien op de accu die erin zit. Nou, het ding weegt ongeveer zo'n 400 gram en is ongeveer 20 centimeter breed. En zo'n 12,5 centimeter hoog. Nou, dan denk ik dat we maar eens even wat laten zien van hoe deze Garmin functioneert. Zo, als eerste gaan we dan op onze smartphone de app die we geïnstalleerd hebben hier, de Garmin Drive, openen. Dan zetten we de navigatiesysteem aan. Gaan we naar Bluetooth. En zoals je ziet is hij al automatisch gelijk verbonden met mijn iPhone 11. Nou, dan gaan we terug door middel van deze knop. En dan komen we terug in het hoofdscherm. Nou, wat zien we in het hoofdscherm? We kunnen hier in het hoofdscherm zeggen waar we naartoe willen. Dus navigeren. En daarin zit al een hele lijst met allemaal campings of categorieën. Een tankstation, stopplaats, restaurant of whatever. En hier zie je campingplaatsen, surfplaatsen in zitten bij campercontact. En gaan we nog een keer terug naar het hoofdscherm en dan kunnen we hier bekijk de kaart en dan krijgen we vervolgens een heel, de hele kaart goed te zien waar we op dit moment zijn. En ik vind deze wel leuk, deze camper die ze erin hebben gebruikt. Dan hebben we hier nog mogelijkheid tot camper. Hier vullen we dus in de lengte van de camper, de hoogte van de camper, de breedte van de camper en hoe zwaar de camper is. Nou, zoals je ziet hebben we hier al onze camper ingevoerd. 8,40 meter bij 2,40 meter breed bij 3,40 meter hoog. En het gewicht is 6 ton. Dan hebben we hier nog een weerapp. Dan kunnen we precies zien wat het weer doet. Hier in Bonn is het aardig koud, dus min 7 graden vandaag. En hier nog smartphone meldingen. Hier kan je dus in feite al je meldingen die je dus op je telefoon normaal gesproken krijgt, als je dat hebt lopen, krijg je dan vervolgens hier op je Garmin beeldscherm te zien. Dus stel dat je hebt, van de krant heb je pop-up berichtjes erin staan. Dat, stel dat er dan een berichtje komt, dan
krijg je die dus hier gelijk ook op je Garmin te zien. Nou, vervolgens hebben we hier nog campings. En dan krijg je dus hier, waar we dus nu zitten, krijgen we vervolgens al een hele lijst met allemaal mogelijkheden van camperplaatsen, campingplaatsen, de ASCII campings. Hier hebben we de reisgeschiedenis. Dan kan je kijken hoeveel reizen je gemaakt hebt, hoeveel uur in totaal je gereden hebt en de totale afstand. Hier in Reisplanner kan je dus kijken of je nog weer eens een keer een route wil rijden die je al eens een keer gereden hebt en erin hebt geprogrammeerd. Of dat je zegt, ik wil een nieuwe reis maken. Dat behandelen we dadelijk ook allemaal nog. En hier hebben we de knop instellingen. Hier kan je updates kiezen. Hier kan je navigatie voor routevoorkeuren instellen. De kaart en voertuig, hoe je dat erin wil hebben zitten. Draadloze netwerken. Hulp voor de bestuurder. Verkeersinformatie, hoe je dat verkeersmodus wil hebben en de aanbieders. Toestel. Privé. Het systeem. En over het toestel zelf. Gaan we weer hier onderaan met de knop terug. En dan heb je hier nog alle apps erin zitten. En je kan uiteraard ook nog meer apps toevoegen. Nou, dan gaan we eens kijken. Waarheen? Nou, hoe werkt dat? Dan zeggen we een adres. Voer de postcode in. Dan zeggen we bij wijze van spreken 34 19, geen idee. Voer de straat in. Marktplaats. Dus even kijken of dat is. Nee. Maulowstraße. Dan zeggen we bijvoorbeeld nummer 2. Drukken we op OK. Dan krijgen we de lijst van Almasbuurstraße in die omtrek. Nou, en dan zeggen we op deze en dan druk je op ga. En vervolgens berekent hij de route. En we kunnen starten. Je geeft hier allemaal in wat voor onderweg. Blijf de dichtstbij gelegen weg op. We krijgen hier krijgen we tijdens de route wat we tegenkomen. Flitspaalmeldingen, die hebben we er ook nog allemaal in zitten trouwens. Dus alle vaste flitsers zitten erin. En mobiele flitsers geeft hij dan ook nog onderweg aan, hebben we gemerkt, als er meldingen zijn. Verkeersinfo. Nou, dan zegt hij over 7,9 kilometer zijn de werkzaamheden, maar we hebben geen vertraging. Even kijken bij overzicht. En dan zien we vervolgens waar dat is. Nou, de camper hadden we al gehad, hè? Dat hadden we net al aangegeven. Het weer hadden we ook al aangegeven. Nou, dan kunnen we hier naar de campings. Stel dat we hier naar willen. Parking du Blanchet. Dan zeggen we gaan. Aan de route toevoegen. En dan zie je dat we hier zo al een soort route hebben opgeslagen gekregen. We gaan van hier naar de camping. En van de camping gaan we dan door naar de Marselboerstraße in Kassel. Annuleer. Hier op de informatie kunnen we namelijk een aantal dingen zien. En het is de informatie over de plaats zelf.
als je ziet hier bijvoorbeeld, nou, wat staat hierover vermeld over deze camping? Het is camperplaats, het is gratis. Er zijn maximaal 15 plaatsen. De camperlengte, ook namelijk niet onbelangrijk, want heel veel plekken hebben een maximale camperlengte van 8 meter. Dus dat is toch handig om te weten als je langer bent of je erop terecht kan. Nou, er wordt ook hier de maximale verblijfsuur aangegeven van 24 uur. En het terrein is verhard. Dus zo kunnen we gelijk ook zien wat voor type plaats de camping of de camper is. Nou, de reisgeschiedenis hadden we net al een keertje vermeld. Dan kunnen we zien wat we gereden hebben. De reisplanner. Nou, de reisplanner, er zijn 2 mogelijkheden. De opgeslagen reizen en de nieuwe reis. Als we naar de opgeslagen reis gaan, dan zie je dat we hier al een aantal routes erin hebben staan. Bijvoorbeeld hier de Hannover Kasteel met camping of de lockdownroute. Nou, stel je voor, pakken we even de lockdownroute. Nou, dan zie je dat we deze route erin hebben staan. Geheel geprogrammeerd met alle plaatsen erin. En de route is 1067 kilometer. En dit is bij elkaar 12 uur en 35 minuten rijden. En we starten vanaf Nederland. Van Harmelen. Gaan we door naar Bonn. En hier zie je vervolgens alle punten die we ingevoerd hebben. En Monschau-Arge, dat is dan de eindbestemming. Stel dat we een nieuwe reis willen maken, dan drukken we op nieuwe reis. Dan zeggen we eerst selecteer de startlocatie. En dan zeg ik waar ik nu ben. Selecteer. En dan gaan we een volgende routepunt aan toevoegen. En hier laten we zeggen, geen idee, laten we zeggen deze campingplaats, camperplaats. We kunnen hier natuurlijk ook kijken. Wat hier? Bij 1. We gaan hier op camping bij 1. Dat is de Rijncamping in Siebengebirgsblik. Dan zeggen we selecteer. En we zien dat vervolgens die eraan toegevoegd is. Nou, en zo kan je locaties blijven toevoegen die je zelf wil. Dus zo kun je eigenlijk een hele route maken die je wil gaan rijden. Met alle campingplaatsen of camperplaatsen tussendoor of bezienswaardigheden. Die kan je allemaal toevoegen. En je blijft gewoon deze route ook volgen de volgende dagen. Dus ook als je hem uitzet en je gaat terug naar de app en je gaat terug naar de route. Dan kijkt hij waar je zit en je kan vervolgens je route vervolgen de volgende dag. Ik hoop dat deze video jullie een beetje geholpen hebben met een keuze te maken in wat voor type navigatie je wil kiezen. Ik hoop dat het voldoende informatief was. Wij kunnen in ieder geval zeggen dat we met deze navigatie nog geen problemen onderweg hebben gehad. We konden altijd door tunnels heen, onder bruggen door, over bruggen heen, door de juiste straten rijden. Hij gaf altijd op tijd aan wanneer we te breed, te zwaar of te hoog waren. Dus voor ons is dit de perfecte navigatie. Je kan ons weer helpen door te abonneren op ons kanaal. En natuurlijk even op het belletje drukken, zodat je weer de volgende video krijgt te zien. En een likeje is altijd welkom. Nou, hartstikke bedankt voor het kijken en hopelijk tot de volgende video.